dat is te kelken. 3, 2, 1, go! Ah, wat flauw. Oeh, ik zie hem al in de vierde zaken. Juist. Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Joet, de laatste dag voor u op deze boot. Wij lezen nou in Snits en mijn ouders die komen hier en die nemen de boot dan 4 mei. Nou ja, en mijn zus gaat nog, mijn jongste zusje gaat nog, dus de boot wordt volop broekt. Maar het is Joet nog heerlijk waar, dus wij gaan nog lekker genieten. En het doel is eigenlijk, we lezen nou een beetje boetensnits, maar het doel is eigenlijk om eerst nog leuk te brengen en dan zien of we ergens bij de Wetterpad lezen kunnen. Want ja, dat vind altijd het mooiste. Meestal elke keer lezen we daar even, dus ik denk dat we daarnaast nog even heen varen. Zaken die gaat hier al je vriendjes maken, dus we zijn geen eens maar lekker zwemmen, dus die is lekker ontzwemmen. Ik had het meeste spullen al inpakt, bed weer al hellen en alle tassen alweer vult. Ilda leidt even te koesen, ik ben nog even wat anders eraan. Jelke is nog even lekker ontpoetsen. Nou ja, Zaken wel een beetje sandijtjes, zeg maar. En Zaken is dus lekker om aan het bord. Ik zie dat er nog aan het zwemmen is. Ik denk dat ze hier ergens binnen. Ja, zo wel. Ja, ik ben nog steeds lekker aan het watchen. Oh, de zwembaan is onder de stijger gegaan. Nee, dat was niet leuk. Kun je hem krijgen met skep net? Leidt er aan de andere kant nou? Nee, maar het... Misschien nog een krijgen kennen. Je bent ook gewend aan het water. Nou spring ik erin. Ik kom daar! Oh, dat is toch kelken. 3, 2, Klasse, Jelke. Ja, ja. Maar Zaken erin, jong. Als die matties zijn, dan springt er daarin. Kies naar de zuidkant. Spring maar in, Saki. 3, 2, 1, Hey. Zijn jullie er klaar voor, jongens? bijna. Ja, kent hij wat Zaken? Heel fijn, ik durf hier niet. Ik durf het hier niet. Ik heb wel. Ons te beurten? Nee. Ons te beurten? Oké, niet tegelijk. Aan de kant. Daar. Dus spring! Moet je touw even een beetje aantrekken? Oh ja, even het touw aantrekken. Ja. Blijf hier. Oké. 3. Nee! 3, 2, 1, go! Ah, wat flauw. Voorzichtig. Nu jij. En nu weer onze rennen samen. 3, 2, 1. Ja, tegelijk. Kom op. 3, 2, 1, go! Oké, wij gaan varen. Zaken is uitzwom. We hebben alles inpakt. Subbootje die weer, Benewijn, Step. Dus we kunnen die kant op. Wij nemen hem even mee terug de Bregen. Dus we zetten hem even de bob op. En ik heb hem even zien op de gebied. Dan gaan we terug de Bregen bij Snits op naar de Wetterpatten. Hey jongens, vergeet je hem net te abonneren en te liken. En de chillen te downloaden voor op je tablet of telefoon. We zullen het echt super leuk vinden als je hem abonneert. Want ik heb het terug in mijn filmpjes. En nou ja, dat zou hartstikke leuk wezen.
Daar is de wetterpotten. Gouden plakje, net zaken. Ik hoop dat de kermis er is. Oeh, zaken hoop dat de kermis er is. Nou, ik betwijfel het, maar we zullen aan zien. De kermis? Is het ook leuk hier? Ach, we gaan toch wel het remspoor leven. Ach, jong. Kijk hoe foto. Ach, jong, dikke snottenbongel. Kom maar. Oh. Kijk hoe vertellen. Is het ook alleen voor het hellen? Oh, dat is een goeie grote broer. Kan ik die een beet harder beneden zaken? Hoeja, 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 hoeja. Ja, wist. Of zeg ik de fiets beet houden? Nee, ik ga nog maar net bij steen bij daar, jong. Maak maar net wat. Dat gaat wat. En er zit ook een hekje, dan geeft dat je op. Dat moet echt maar, hè. Oei. Bij de fiets wat ik het altijd doe. Dan waar de fiets slaat ik altijd. Dat komt net wel. Eerst even naar de wetterpotten, toch? Oh nee. Breig, dat ik weer hier op me heen. Die dicht. Master shit, jong. Hoor ik dat zitten? Ja. Steppen, steppen, steppen. Dit is mooi, zaak. Zullen we zien of we ons bord lezen, sugar? Zeg eens even, wat is het? Ja? O ja, met het subboot voorop. Ja, komt u maar. Ik help die zaken. Ja, dat is één. Nou, maar we de fontein van Snits op zitje, want we hadden de fontein van Staar op zo'n en de fontein van Sleert. Zal ik de fiets van nemen? Step, dus? Ik zeg heel vaak fiets, ja. Het zit er ook wat tussen niet, dat is eigenlijk een autopad. Autopad. Oh, ik zie hem al in de vierde zaken. Zie je dat? Zit op een gouden bal, hé. Duif rondjes, goed uitje. Alle hier auto's, wat een drukte hier. Ja, kom maar. Zie, daar is er. Daar is hij. En de wetterplat op achtergrond. Zullen we even zien wat er bestaat? Op een gouden bal, midden in het wetter, stiert een man met een hoorn van oervloed. Het beeld verwijst naar Fortuna, de godinne van het geluk en de beschermvrouw van steden, families en volken. De oervloeiende hoorn symboliseert de materiële welstand van de lokkige die ermee in aanraking komt. Maar de gouden bal draait heel tijd om zijn as, zodat het wetter, liek als de tasstream van het Fortuna, een onbreekbare wilde kracht wordt. De oervloed, die hem toevallig oer is uitstwat, kan u door het lot lieke gauw weer ontnomen worden. Sjucht maar naar de skiertnis van Snits. Ik dacht, deze komt volle meer water uit, man. Er komt net super volle water uit, hè? Welke hebben we al? Ja, hebben we die volle auto's, jongen? Nee. Nee. Sleert? Nee. Ja. Ja, sleert. Drielst? Nee. Nee. Haas? Nee. Nee. Dokkum? Ja. Dokkum hebben we ook een show, maar hebben we nog net filmen, dus maar we ook nog een keer filmen. Die hebben we ook een show, hè? Snits? Ja. Ja. Starum? Ja. Ja. Warkum? Nee. Nee. Frensje? Nee. Nee. Waltert? Nee. Dus wie maakt nog heel volle, hè? Dat we dat dan ooit een keer. Welke maat nog? Wie maakt de Ljouwert nog? Ja. Drielst? Ja. Haas? Dokkum? Hilpen? Oh, Hilpen hier met die in neem zeker. Hilpen? Warkum? Frensje en Waltert. Dat we die nog een keer. Hey allie, dit was de laatste tijd op de boot. Ik ben de laatste dingetjes aan het inpakken. De zaak is nog heel lekker aan het chillen. Die had nog gekrekt even zwam. En dan gaan we aan naar huis, naar boeken. Lekker. Net leuk, want er weer een oerstroming was. En dan ben wie de krek net bij. Ja, wie zo volle wetter bij ons west, hè? En dan ben wie de krek net bij. Wie de krek net bij, dat wie wel jammer. Dat hebben we mist. Wat verdikken. Nou ja, we gaan je mee naar ons bootvakantie. Toch heel Friesland ben we geweest. We hadden al je plakjes onderin. We hadden een paar fonteins van de Alder. Dus nou, we hebben van alles beleven. Ik zou zeggen, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je en zet een blauwtonk omheen. En via het net de chill app te downloaden voor op die tablet als telefoon. Hey, onder naar je chitsvlog. Hey hoi! Hey hoi!